weet even niet waar ik beginnen moet. Omdat ik weet dat als ik niks doe, het toch zelf doe. Ik heb het over iemand zo kapot laten gaan, terwijl niemand het stopt. Ja, het is zo gaar om gepest te worden. Ik kan me slecht verwoorden, maar echt, het gaat te ver voor woorden. Heel te ver, heel te ver. Vera. Tom. Ingrid. Nick. Manon. Ja, Jochem. Hey, moet maar zo denken, sport is goed voor je, hè? Hey, dikke. Voor je tietjes. Ik snap niet dat je alles over je kant laat gaan. En die slachtofferrol die werkt als een rode lap, daardoor weten ze niet van ophouden. Zo je. Nou, dat weer dezelfde? Nou, ik ga de rector bellen. Mam, ik wil niet de kneus van de klas zijn. Ze hebben beloofd me niet meer te treiteren. En dat geloof jij? En als jij gaat klikken, David. Je bent nog niet van ons af. Ik maak me zorgen over Jochem. David! David! Rot op! Wat wil je dan wat ik zeg, hè? Dat is spijt!